Hij zei van het interview? Oké, het interview. Oh, Lumix. Ja, beginnersfouten. We gaan daar gaan zitten. Meneer, we gaan hier een interview doen. Ik zou graag hen dat gaat beschikken. Nou, ga weg, kom. Niet moeilijk doen. Snel, hup, tjak, tjak, tjak. Hop, zaké, salut. Oh, vent ook. Dat is niet meer makkelijk voor interviews te doen. En moet ik kijken, wat heeft die kerel aan ook? Dat trekt toch op niks in stijl. Vent ook, vent ook, vent ook. Ach ja. Allee, stel me een keer wat vragen. Wie ik ben? Ja, ik ben de gitarist van de band. Meer dan dat, natuurlijk. Organisator. Initiator. Vibrator. Kan ik ook wel zijn, denk ik. Maar vooral een creator. Als God de wereld in 7 dagen heeft geschapen, ja. Een loser. Ik heb de band in 1 dag geschapen. Er zijn veel mensen die bij mij komen, die zeggen, Nico is echt een God voor mij. En dan vraag ik mij soms wel af van, ben ik een God? Ja, eigenlijk wel, hè. Ja. En bon, onze muziek, ja. Het is ongezien eigenlijk gewoon, hè. Die rock-vibe. Gitaren. Dat zie je hier niet meer in België. Zie je hier niet meer in Europa. Ik zou zelf sterker durven stellen. Zie je niet meer... Heb je eigenlijk interplanetair hebben dat nog niet gezien? Moest er een band op Mars zijn? Wij zouden die overtreffen. Zullen die omver stoten. Moest er buiten het planetaire stelsel nog een andere dimensie zijn, zijn wij daar ook. Ja, zouden wij ook beter zijn dan die gasten. Ja, dat nummer Helena. Ja, hoe krijg je genialiteit weer instoken uiteindelijk. Hé, wat zo, wat doet gij? Fuck, shit, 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 shit. Oh. Is perfect. Ah, rub it in, yes. Wenkbrauwen, perfect detail. Love it. Wie ben ik? Ik speel slechts het belangrijkste instrument van de wereld. De bas. Zou me wel eens de bassist kunnen noemen dus. Oftewel de perfectie zelf, dat mag je mij ook noemen. Ik vind dat de rest van de band mijn schoonheid niet genoeg apprecieert. Ze mogen het mij iets meer zeggen, vind ik. Wat vind ik het mooiste lichaamsdeel? Ik zou toch echt wel zeggen mijn kleine teen. Maar als een kleine teen al zo perfect kan zijn, waar is de rest dan? Ik zit de laatste tijd toch wel te denken aan lichaamsmodificaties. Die kleine teen waar ik over sprak, die kan nog beter. Er is maar één man die ik beter vind dan mezelf. En dat is deze persoon. Een held. Dat kun je toch echt wel zeggen. Hey Damien. Damien? Damien? Fuck, hace mucho calor. Quiero una cerveza bien fría. Una Jupiler, tal vez. Aquí en Bélgica son las que se toman. Son como las Tecate allá en México. Es que es lo mismo, pero desde aquí son muy buenas. Las mexicanas también. Y después, unos tacos. Pero como no hay tacos aquí en Bélgica, entonces unas friches. ¿Qué me habrá escrito ahorita en el Facebook? Quiero checar. A lo mejor algunas amigas o algo, unas chicas guapas, bonitas, buenotas. Ya no puedo.
¿Cómo extraño eso? Pensar que estoy loco aquí los vecinos. Voy a continuar con lo que estaba haciendo. Concentrarme. Concentración. Het is van het interview. Ja, kom maar binnen. Kom maar binnen. Zwa? Ja, kom maar. Ja, de lockdown, ja, dat was daar plots. Hè. Dat was, niemand verwachtte dat. En het was gedaan met repeteren en met optreden. En ik ben mij dan wel op iets anders beginnen focussen. Hè. En dat is dan stand-up comedy geworden. Ja. Ik had zo, ik had zo wel van die ideetjes. Ik vond het wel grappig. En ik ben dan beginnen uitwerken en dat is vrij wijs. Ja. Dat is een beetje gelijk frontman zijn van je eigen band, alleen in mansband, hè. Maar dan met grapjes. En ik zou graag zo wel gelijk Geert Hoste worden. Dat is wel mijn voorbeeld. En ik kan misschien wel laten horen van wat ik al heb. Het is grappig, hè. Ik ga het u laten zien. Ja, dus wat grapjes, hè. Ik ga dat voor jullie doen. En die rockband, de Arctic Monkeys. met de klimaatopwarming zal het eerder de Melting Monkeys zijn. Ja, dat is om mij voor te bereiden. Je moet op alles voorbereid zijn, hè, die reacties van het publiek. De Beatles. Ja, dat zijn geen auto's, hè. En Niels de Staatsbader. Misschien eerder Niels de Gemeentebader. Of dorp, hè. Hey. Ja, en de Rolling Stones, hè. Chance dat het geen kassei waren. Het ging niet zo makkelijk gegaan zijn. Met Ron. Ja, sorry. Ik moet door. Zoals je hebt gezien, is de lockdown voor ons ook niet makkelijk geweest. En ondanks de mentale crisissen en het dalen van ons IQ met minstens 12 punten, hebben we ons best gedaan om speciaal voor jullie nieuwe nummers te creëren. En we zijn er klaar voor om binnenkort voor jullie het album te droppen. Somos la banda Yo No Me Importa Sexo Por Favor, de aquí de Ghent, Bélgica. Y solamente pues para decirles que los invitamos a ser parte de nuestra familia de la banda para que nos apoyen con nuestro nuevo álbum que está a punto de salir próximamente para que estén sintonizando y nos sigan en nuestras redes sociales porque queremos que sean parte de nuestro no sexo, por favor, pero sí queremos. En om ons album te financieren, gaan we een crowdfunding organiseren. En bij die crowdfunding horen natuurlijk ook rewards. Je kan eens rondkijken welke dan erbij zitten. Gaande van een spaghetti die Jochem en ik gaan klaarmaken voor jullie. Thomas die pannenkoeken maakt, Damon die drumlessen geeft, of misschien nog het coolste van al, je kan ook al ons album pre-orderen, zowel op vinyl als digitaal. En nog cooler is, als je dat digitaal aankoopt,
dan krijg je het een week op voorhand voor de officiële release. Dus super exclusief. Dus jullie hebben het gehoord. Genoeg redenen om ons eigenlijk te helpen met financieren van ons album. Dus kijk zeker een keer rond op onze Ulule-pagina. Kies jullie reward uit. En dan kunnen wij jullie beloven dat als we een succesvolle campagne doen, dat er een knaller van een album gaan komen. Dus zeker doen. En ja, tot binnenkort. Tjew! Hallo. En beste, hè? En beste. Goed naar de kinderen. En, dag iedereen. En goed doen, hè? Ja. Goed doen. Druk hier. Druk. Of hier. Hier. Of daar. Of daar. Of hier. De cowboys van de cowboy, druk hier. Of druk hier. Of hier. De link is nu hier. Nu hier, denk ik. Hier. Nee, is. De link. Wacht, hij is hier. Hij is hier. Ah, nee, hij zit op mijn zicht. Hier, pak hem.